Michel Bletterman maakte in april dit jaar nog deel uit van de ploeg die ten pleegste voor Rio. Het is voor het eerst dat een Nederlandse turnploeg hem kwalificeren voor de Olympische Spelen in 1928. Bletterman wie op het kwalificatietoernooi nog de beste allrounder. Die maakte door behoorlijk indruk. Een stijlvolle turner die in het afgelopen jaar een enorme progressie heeft geboekt. Kijk, prachtig de Jamidov-draai, de vooropzetbeweging en het dubbelsalto voorwaarts met een voortreffelijke landing. Bletterman kreeg juist het meer naast jaren en dat kwam hut om. Ja, zwaar kloten eigenlijk. Hè? Je traint 4 jaar lang train je voor het doel waar je, waarvoor je traint eigenlijk. En dat wordt zo je neus doorgeboren eigenlijk. Dus het is echt zuur om te horen dat je er niet in zit. Juri van Gelder wie er bij de pleetsingswedstrijd net bij, maar de specialist op het onderdeel ring is nog wel geselecteerd. En regerend Olympisch kampioen op de Bregen, zijn eigen Epke Zonderland, gaat naar Rio. Voor Bletterman viel het al een keer dubbel. Niet ten nadele van Epke, maar Epke heeft het op dat moment even niet laten zien. Op het kwalificatietoernooi. Ja. En ja, natuurlijk, het is wel Epke Zonderland natuurlijk, want hij heeft wel een gouden medaille en daar geef ik hem ook respect voor. Maar nu, bij die kwalificatie, moet je het wel laten zien. En dat deed hij net niet. Nee, op de laatste kwalificatie eigenlijk niet, nee. Bletterman is vregen als reserve, mocht er een van de verste ploegen aanvallen. Maar hij twijfelt over die rol. Hoe ga je dan weer kiezen? Dan heb je weer een onderlinge strijd. Eigenlijk terwijl het grootste doel is one team, one goal. Maar het is wel een lastige keuze. Want als je bijvoorbeeld het nu niet zou doen, dan schop je jezelf voor de kop. Het team gaat door 2 weken naar Rio.